Take you grabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. Afok muta Afrika kondre, Ze hoort de atompandrong. Voel het rode zand onder de voeten. Ga. Una de West-Suriname, vaderland. Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sapt wat toch? In mijn actie, Suriname. Suriname, misa fetigi mama Suriname. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sapt wat toch? In mijn actie, Suriname. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Protestactie van binnenlandbewoners hier bij Ballroom Torarica, omdat men zegt genoeg is genoeg. Er moet aandacht geschonken worden aan de scholen in het binnenland. Ze moeten niet open gaan. Het heeft lang genoeg geduurd. Wat vindt u van deze actie? Ik ben dat de kijkers en luisteraars groeten van Actueel. Ik ben niet hier in mijn hoedanigheid om te participeren met de protesten. Ik ben hier gekomen om te kijken naar de mogelijkheid om het congres zelf uit te voeren. Het is geen publiek trein. Ik ben adviseur van de leerkrachten van scholen. En we hebben in dit kader ook gehad met het ministerie van Onderwijs gesproken in het verleden om veranderingen aan te brengen met betrekking op het onderwijssysteem in het binnenland. Er is niet geluisterd, meneer Oosberg? Nou, laat men zeggen dat er veel is geluisterd, maar men heeft niet tot uitvoering gebracht.
wat wij allemaal hebben voorgesteld toen. U zag mij met een aantal dames hier staan. Een van die dames, mevrouw, is helemaal leerkracht, helemaal, ik denk, bij Wama. Dus ook... Wama is Wama als een moeder. Anderen zei van Sabana Kiki. En ik ben blij als ik ze hier heb gezien. Maar was ze Jabini, die ken mij toevallig. En ik denk dus dat de mogelijkheid wel bestaat. Dat ik die lezing mag bijwonen, het seminar mag bijwonen. Wat verwacht u als burger van dit land, als man toch zijn stem laat horen en dergelijke van deze... Ik denk dus dat we wel over kunnen praten, maar ik zie geen oplossing op korte termijn. De president van het land Suriname, de kandidaat had toch even aangetoond recentelijk dat hij wel heel snel kan acteren. Nee, ik kan niet. Mag ik even nee, maar ik kan niet. Maar meneer Oosberg, mag ik even de zin uit? Ja, omdat hij te para heeft laten zien dat hij wel snel kan handelen. Para is nog geen 30 kilometer van Paramaribo verwijderd. Ja, nee, maar goed, het gaat erom dat hij heeft aangetoond. Hoe los je een probleem op? Nee, meneer Oosberg, meneer Oosberg. Wij praten over realiteit, over feiten. Maar hij heeft aangetoond dat hij snel kan acteren. Oké. 1. We beginnen met het eerste probleem. Huisvesting voor de leerkrachten. Een leerkracht van Wama. Laat ze moeten. Hoe ga je dat doen? Ga je binnen 1 week een huis kunnen bouwen? Er was sprake van containerwoningen. Toen wij met ons praten, waar zijn die containerwoningen? Toch? En ik zie toevallig, kijk, daar komt het groot. Hier samen hebben ze uitgenodigd om eventjes met ons te praten. Dames en heren, dit is naar Cultuur TV Internationaal. Wat gebeurt er hier vandaag? Zou dit jaar? Zou dit jaar? Dit ook gewoon ja, op de one bevestigd loco en van Sanoro werkelijk. Dat dit ons desmak ons am set tak de set bus kondre de set tak kondre. Isabi tak e hoor wan bigi kruto ja wan congres. Tak over bus kondre sinds mei, juni, juli, augustus, september, oktober ne bigi seminar e hori, congres e hori. Met betrekking tot onderwijs binnenland. Uluku ala de massa konja sapsani van binnenland. De sapsani voor klimaatverandering. De sappe a hinder de mek asani binnenland no mango. De sappe den pura money voor hora a concreet disi maar de no maar sappe den pura money bij de boottransport, luchttransport, transportland voor mek de leerkrachten gaan naar binnenland. Luku zei het zo. Me actie misref de bus kondres maar de fetigue dem chiefting. Dat me actie misref no. Me ben overtuigd me ben pikis maar dat me fetigue de baka piki fubusi konde. Weet de mitan kuya ke wan manga sisali yolanga tuma nenge fubusi konde di tampa baka. Pe obusi konde maar de die wani tamawo we taki welke onderwijs genoten onderwijs heb je. Zo de opleidingen abi. Look op je a basis senja. Ukoluko busi konjo ma pikanga anga manenge we he hat yo konya luxe yo kosto luxe futaki over unu da sani fune gobun usre kwaka koluko na protester ma ukoluko anga wai 800 zoveel duizend SRD de investeren in een piki ruimte pusi donya piki te we he hat we jakker eke fotoma eke baka de kolonisator futaki over ubenalandi ala samabi ai ni jana eke ai nu face tinga ai ni wana. Dank u wel, mevrouw Ilona. Wat hebt u daar gezegd? Na aanvullingen aan die debattoren die ze zeiden van de fascisten. Ja, in principe heeft ze alles gezegd, want precies daarvoor zijn we hier. We weten dat we een congres hebben, een onderwijscongres, want we gaan over het probleem van binnenland. Ik praat af en toe zo, zodat we mensen kunnen begrijpen. En op een jaar zo gekolopen, zij passen wat. Die na pasad die kabadisko oko ay ni sanang ma binnenland de pikin ape onderwijs yang ati de ete en hoe vind dat ook kan want ay na vakantie grote vakantie hadden ze scholen voor kinderen leerlingen die op het departje waren blijven zitten of leerlingen die waren blijven zitten ze hadden een tweede kans gekregen en die kinderen van het binnenland waren al uitgesloten. We hebben toen een brief gericht naar het ministerie, we hebben geen reactie daarop gehad en het idee dat we nu een congres over dit probleem. En zo even zo erg dat ik heb dat moet niet takken. Alle de man kan het op het ministerie, na minister van over de jaren, maar ik heb minister tegen je gaan ze inwerken, neem aantak die op het ministerie taangoed. Ik sabi alle de problemen, we zijn allemaal Surinamers en niet nu weten we dat er
problemen zijn in het binnenland met betrekking tot het onderwijs. En dan zie je die wiki bakadi school begin, je holy one congres ja zo goed over een probleem is. En hoe dat je dat nog kan zeggen, want veel bij de ahi vakantie voor de molen van ja dat over een probleem ja. Veel bij de want ik heb ministerie de school tapu dat is dat je moet kijken ook bakai moet zeggen, sani bakai voor de school op landelijk, toch? Maar alle lezen bakai de school op dat we staan in de binnenland in de uitgesloten. Alla you dem bigilati. Niet na paasvakantie, niet na kerstvakantie. Altijd dem bigilati. Hoe zei de am deso? Zei de am deso na discriminatie en die zijn nou tegen discriminatie. Want onderwijs is de basis. Daar wordt de basis gelegd voor de ontwikkeling van de mens. En daar ben je saboteren sani. Daar ben je woorden tegen. Dat nog kan toch? Ja. Mevrouw Liola, ik wil dat bepaalde smaak ook kies de money toe. Voor mijn pai scoren spullen, voor mijn pai als scoren streven, voor de chingwa scoren. Wat je kwijt wat story dat is. Dus alle de problemen dat je doet, dus eigenlijk kijken om naar binnenland dat je nog gaat lang denken, maar je hebt het ook door dat alle de partijen die je doet, lopen naar binnenland doen. Maar de samen binnenland moet zeggen, want voor die man moet je bij alle moeder voor jou. Maar nee, bij binnenland, kinderbijslag, nee, bij binnenland. Dus en dat binnenland na pech bij wonen de. Dan laat je nog zeggen, net na dat je samen wonen of doen, voor veel nog pikimon. Dus alles aan samen na pech doen, na de eigen creativiteit voor nog pikimon. En daarna pech nee, go bij kinderbijslag, dus samen vinden money voor bij de school. Was gewoon aan de Lawa, het dorp Kotika aan de Lawa. Die kinderen zijn allemaal weg. Die ouders zijn allemaal weg. Als school naar Bastamo, dan pik je voor van Fransie, want school naar je. Ja. Nou, dat is erg. U bent niet de enige, u bent met een groep, met een aantal mensen. Ik zie hier twee heren. Broedersdag, goedendag. Het water, het is genoeg. Genoeg is genoeg. Is dat de reden waarom u hier bent? Ondersteunt u de dingen die net gezegd zijn door de twee dames? 100% mensen in de stad. Ik ben naar Albert Jomina en mensen dames dat ik naar Pakistan dat 100%. Want dat is assistent aan mensen is in Suriname. De man staat in een foto. De man met moet van niet te binnenland. Hoe desma dat ik kan trekken terug. De man druk desma dat ik naar binnenland. Hoe desma kan trekken terug in een foto. Dat de man kan stoppen rosso in de natuur dat ik doe sadewani. Want après desma laptop go to, desma laptop diamanti, desma laptop alles wat belangrijk stof. En desma de in de natuur, desma de minder de tigri, desma de minder de pingo, desma de minder de raaf, de minder alle dat soort mooi voor op Suriname. Sang gado bless unu charu kopodja. Want mi temi etaki, mina was Suriname, maar posa Suriname. Wasal mus konefesi dat mina Afrika Suriname. Enigste Suriname sa misabi dat na de inheemse. They talk about Suriname, make Suriname sabasan this today na at the inheemse wang next neka de fesi. Maar if you talk about India Suriname, ya Indonesia Suriname, ya aku dat Asia Suriname. Afrika Suriname, maar enigste Suriname sami sabi na de inheemse. Mine wankar de man ingeschreven, want dat na Columbus gide man a false name dat hij gide man wan bijnaam Ingi. En die meluku de Ingi, en die meluku de Ingi, de inheemse, de naba inboord voor de mensen afwa bijnaam sa de man cha. Want de inheemse inboord, na Libisch maar inboord de abi. De nog corrupt. De no herstukken, de denk ik voeren, de denk ik liever allemaal zou komen. Maar dit was aan konja, vooral dit was aan moeten als ik Azië, de denk ik plunderen heel kondrif voor de inheemse. Mijn opstijden met de mij denk ik zo. Dat ik moet aan de mij van niet te gaan onderwijs naar binnenland. Dat if onderwijs nog naar binnenland, dat zou gebeuren. De choka foto, daar met voeren jukas maar de nono, een foto voeren ingis maar dat foto om een onderwijs.
Maar zij staan aan haar rijkdom zelf voor dat in binnenland. Dat drama dat de Brazilianen go met gebruik ving, de Venezuela go met gebruik ving, de Cubanen go met gebruik ving. En jouw groep nomo, sa aba kapitaal, dat hij ondersteuning, dat hij drukt de Suriname, hij drukt de Afrika Suriname dape, aan de Suriname Serevi, de inheemse, dat je kan foto daar. Dat Alassani nou vrij, goal die de man dape. Maar ik wil ook nog een 3D wiki scoren op het in het binnenland. De minister de ja, ik denk was aan wat hoe oplossen kan uit abus. En wat hoe oplossen boko dan nog dat Torarica. Kom kon dat Torarica. Torarica nog wat desma goluku de scoren. Goluku de scoren in het binnenland. Dat pot Torarica na de scoren zie. Dat je kan about dat binnenland. Dat goluku de scoren. Je nationalist. Dat is hij moest doen. Wat we foto voor de score of binnenland, dat pot Torarica zie de scoren. Dat pot amonisa de mapai jatide. Amonisa de mapai jatide. En amonisa de mapai ja na corruptie money. Dat u sabi. Want corruptie voor hier kondre. Omdat doe kon na kondre de inheemse. Ucha ala soort boemaniri kon. Ucha takru maniri kon. A takru maniri zo ucha kon de Suriname ja. De inheemse na corruptie. A corruptie trouw vrij sani na kondre ja. Je gawa bali a mai wakti bilang awasan je de mai chef wu. Maar de massa do corruptie ja. De mai voor gitak ambassade ja. Amerikaanse ambassade ja. Nederlandse ambassade ja. Indonesische ambassade ja. Alla soort ambassade ja de mana Sheng. Okay. De mana Sheng self yung takay kung siya de mai corruptie pura kondre no mo. Okay. Brada, je ook toe protesteren nono de meere a collega kuyu tra pakapwa her pisani ku abra de ambassade saja say ora ye luku ik denk dat de ambassade e gode wat aan say sana onderwijs na in binnenland. Ik denk wel minister furu ma fu strana dan a situatie fono in strana a economie stabiliteit wa probleem en buitenlandse refreshing. Dus dan mi kon ja zo voor kalaka den sisa nanga de trauma sa abi afiri gisrana people. En a buskondre binnenland wo da baka want aan president self je psa voor een scoro lager scoro te dan ileri tron een president. Dus dan ono de as koro fu na buskondre ala yari ba na sowe aba probleem. Dus dat we op het napo meki lek fa de mancha kwa fesi tak fa de gos don dape de bigima gos don dape fu ye pisrana fu ye binnenland dat we lek a people a follow fu binnenland self fu kot napo mek lanti sabi grontapo shitak we firing. Dat na a konfu sau konja, dat daarom met napja. En uit napja voor de 60 stam ala de liba sa abgrama nanga de inheemse. Omdat rekeren voor buskondre bij de fos paramaribo. Die strafu bede na strafu jaso. Dat desmasa beda katibo na de wet mabe control. Rekeren no bede. Man, de wet ma die de drasma funu, lowe de feti Afrika lowe, de feti anga de wet ma de poti lekeren dape dat nak drama. Dus dan no de a binnenland e banu tu dus da konja fu so goron tapu. Tak asansa de mai sori, sa de beisa ke so no de na lanti na goron tapu, akurutu sande kurutu. E fa de wan bunsani tamara tide wan kenki okon da de wan bunsani if ano de wan bunsani da we sorry taki we banutu wan kenki muskong tapa binnenland tapa skoro stiwas wan president de dangrami ina tori dis mi brada mino sap fayne ina tak mine na regional afata mina wasra makanes o grand lio lango masra regional afata sai dangrami ina tori dis servi dat a vice president a duf tu mang ina kondre na wa mandik mo papara nasinek ni na yu na mandik mo ook tu uit dat binnenland is denk ik abiyesi di desandi deze aliki desandi sawe takabra no be well no le fawe taki mi ababribi takamaye amau yere en asabi ook tu mana uno sapsa na probleem sa etekama
Omdat if you na Suriname kinda je wordt ook Suriname je feti Suriname en you lek mo fe akondre disi te go lupo da je sitaki des neisi no abi partij ma Hindustani ya paneisi na blakaman de apartheid. Dus dat je ziet, de Hindustani tak de ko vooruit, na wan volk ko vooruit in Suriname en aan wan president de hoor ko vooruit, na nga vice-president na nga minister. Dat if you lek wan bus kon rep king, kos don dape, dan wan kenki mus kon if you be de in wan banotu. If wan kenki no kon, dan wan probleem de in sani da onderzoek en daarom feti daarom moet napja. Maar wie is het tak asan saip saja na wan oorlog, na nga papieren, na nga politiek. Voor binnenlands mannen baka, dat nasani. Want if you king ne igwa skoro, da no de kis as tem san ken kitaki we alamala ableti. Maar dan no time go by wansa na binnenland, na moro diri, moro foto, lanti ne sorgu. Dus we actie a yepi in strana in Grontapu. Mek de waarderu nu lek wan libisma. Na unu feti, want de foto blada fu unu sande in foto ja, so sano lowe. De fotos masranas magoron tapu sabi tak de na Afrika nengre. Maar na wilowe go feti fu lusu akatibo da im waarderu nu lek fawe waarderi tu. Sabi mo mga piki even at Afrika ya sama pa AFP puno. Ya AFP puno na ubus kondre brada. Ma ima politik amashwaki. Amashwaki politik. PAP lepa PAP dape PAP teranga in politik moramal. Dai sabi da PAP na da PAP finish kung da may drink berapu. Wanda amashwaki politik natin. Sabi amashwaki politik. Sabi Grand Tani, en you neng unubetisi. Ya bi bekal mi neng grupa mi na Albert Yomina. Albert Yomina, Grand Tani Mandra. Dingen door elkaar te schudden. Een protestactie van binnenlandbewoners hier bij Ballroom Torarica, omdat men zegt genoeg is genoeg. Er moet aandacht geschonken worden aan de scholen in het binnenland. Ze moeten niet open gaan. Het heeft lang genoeg geduurd. Wat vindt u van deze actie? Ik ben blij de kijkers en luisteraars van Actueel. Ik ben niet hier in mijn hoedanigheid om te participeren met de protest. Ik ben hier gekomen om te kijken naar de mogelijkheid om het congres zelf te doen. Het is geen publiek. Ik ben adviseur van de leerkrachten van scholen. En we hebben dit kader ook gehad met het ministerie van Onderwijs gesproken in het verleden om veranderingen aan te brengen. Met betrekking tot het onderwijssysteem in het binnenland. Er is niet geluisterd, meneer Oosberg? Nou, laat men zeggen dat er veel is geluisterd, maar men heeft niet tot uitvoering gebracht wat wij allemaal hebben voorgesteld. Toen zag mij met een aantal dames hier staan. Een van die dames, mevrouw, is helemaal leerkracht, helemaal, ik denk, bij dit kwama. Dus kwama is kwama als een moeder. Andere zei van Samanakiki. En ik ben blij als ik ze hier heb gezien. Maar wat ze hebben jullie kennen toevallig. En ik denk dus dat de mogelijkheden wel bestaan. Die lezing mag bijwonen, het seminar mag bijwonen. Wat verwacht u als burger van dit land, als man toch zijn stem laat horen en dergelijke van deze? Ik denk dus dat we wel over kunnen praten, maar het is geen oplossing komt. De president van het land Suriname, de Torarica, heeft aangetoond recentelijk dat hij wel heel snel kan acteren. Nee, kan niet. Mag ik even maar meneer Oosberg, mag ik even een zin afspraken? Omdat hij de para heeft laten zien dat hij wel snel kan handelen. Para is nog geen 30 kilometer van Paramaribo verwijderd. Nee, maar goed, het gaat erom dat hij heeft aangetoond. Hoe los je een probleem op? Nee, maar meneer Oosberg, meneer Oosberg. Over de realiteit, over feiten. Maar hij heeft aangetoond dat hij snel kan acteren. Oké. We beginnen met het eerste probleem. Huisvesting voor de leerkracht. Een leerkracht van Kwama. Laat ze moeten. Hoe ga je dat verstaan? Ga je binnen 1 week een huis kunnen bouwen? Er was sprake van containerwoningen.
toen wij met ons praten, waar zijn die containerwoningen? Toch? Maar kijk, dan komt het probleem. Ik vind dit heel belangrijk. Ik vind dit belangrijk. Ik sta hier met de maar u hoort de mensen die komen voor het belang van de leden en u hoort op de achtergrond dat ze helemaal over haar toeren is. En waarom? Dat deze mevrouw van een van de congresgangers zo net, en dat steekt mij. De secretaresse van de minister zegt aan mijn collega dat ze in het bos moet gaan schreeuwen. Emotioneel. Wat komen ze daar in onze bossen zoeken? Ik word er bijna emotioneel van. Dames en kijkers en luisteraars. Ik heb haar gewaarschuwd, zeg, ga niet tussen die hypocrieten. Omdat in Suriname van vandaag iemand het presteert om aan een burger van dit land te zeggen dat zij hier niet moet komen schreeuwen en dat zij in het bos moet gaan schreeuwen. Om te weten wanneer ze verder gaat praten. Maar toch, ze moet niet komen tussen in het bos gaan. Sisa, tanga is even. Tanga is even, Sisa. Maar heb u het goed gehoord? Heeft ze het echt zo gezegd? Ik heb ook nog andere mensen zaten daar, ze kunnen het beamen. Dus ik ga ze niet zullen zeggen, maar ze kunnen het beamen. Ik stond ook op de lijst om naar binnen te gaan. Maar ik ben eerst komen protesteren omdat ik niet eens ben tegen wat ik zeg, ik wil gaan horen wat ik allemaal daar te zeggen hebben. En ik wilde naar binnen gaan. Ik vroeg die dame toe, kan ik naar binnen, want die deur was al dicht. Maar ik zag nog mensen naar binnen lopen. Toen zei ze, ik wil naar binnen gaan, dan is het fout, dan is het dat. Toen zei ik van, maar hoe kan het fout zijn? We hebben geregistreerd, mijn naam staat op de lijst. Toen zei ze van, ja, ik moet even kijken. Ze gaan kijken, mijn naam staat daar. En ze zeggen, ja, misschien is het een andere Jola. Hoeveel Jola kan je zijn? Ik ben de enige Jola in dit land, voor zover ik weet. En toen ik daar zei van, nee, maar ik heb geregistreerd, ik wil naar binnen gaan, kon ze van, ja, ik moet niet hier komen schreeuwen, ik moet in het bos gaan schreeuwen. Ik vroeg er nog, ik moet in het bos gaan schreeuwen. Zegt ze, zei, ja, niet hier. Nou, u hoort het eerste hand, deze mevrouw is racistisch bejegend, vindt ze. En ik weet niet hoe u daar tegenover staat, maar het heeft mij geraakt. Ik ben er bijna emotioneel van geworden. En deze mevrouw is er zeker emotioneel van geworden. Dat zij door een mede-Surinamer, door een landgenoot, wordt gestuurd om het bos in te gaan om daar te gaan schreeuwen. If uno se reflete makandra de sandati. Sang du trawang kuta du de sandati. Na wamboto chauko. Beno sabef in kanga wan traboto. Maar disi gebifchan. Succes in ieder geval. En kracht. Die staat er niet alleen in. Abo, oké. Is snel. Kijkers, luisteraars van Cultuur TV. Hier sta ik dan bij de ballroom van het Torarica Hotel. En ik sta met een jonge sterke Surinaamse die in de Nationale Assemblée van Suriname opereert voor een bepaalde politieke partij. Een partij die haar sporen verdiend heeft, maar die de afgelopen verkiezingen het flink te verduren heeft gehad. Een partij die zwaar heeft gehad van de bevolking, namelijk de NDP. Mevrouw Lotje. Laat me even beginnen om alle luisteraars. Maar ik wil toch meteen corrigeren dat de NDP niet van de samenleving. En ik wil dat benadrukken omdat de NDP de enige partij is die een behoorlijke zetelverdeling heeft gehad in alle districten. In alle groeperingen van onze samenleving, van ons land, is de NDP geworden. Dus ik zou dat woord bakslag niet gebruiken. De andere partijen hebben eerder een coalitie kunnen vormen, waardoor zij vandaag aan de dag aan de regering mag zijn. De heer zegt, u bent hier op een congres. Dat gaat over het onderwijs in het binnenland. De minister van Onderwijs heeft 51 scholen niet kunnen laten starten op tijd. En
de professor Jabini? Nee, professor Jabini, die heeft dus dit congres. Hij zit het voor ook. Wat verwacht u van het congres? Ik moet weliswaar zeggen, elke ontwikkeling, elke stap welke ondernomen wordt door de mens richting ontwikkeling is goed. Wat wel minder is dat dit niet de eerste is welke georganiseerd is. Er zijn vele congressen georganiseerd. Sinds ik kind ben weet ik dat er congressen komen. Een heleboel projecten en plannen worden gepresenteerd. Maar u merkt dat wanneer de deuren gesloten worden van het congres, dat het ook alleen maar daarbij blijft. Dus sowieso ondersteun ik, want anders zou ik hier niet zijn. Ik ben echt wel een lid als ik iets wil steunen, dan kom ik niet. Dus het feit dat ik hier ben, dat betekent dat ik ook wel de ontwikkeling en de richting wil gaan ondersteunen. Alleen zeg ik wel, als ik zo heb geluisterd, onlangs ook in het parlement, heb geluisterd naar de minister en als ik de geschiedenis in mag duiken over onderwijs Suriname, dan moet ik wel zeggen dat we het al die jaren en nog steeds verkeerd doen. Elke regering die komt, die vecht en streeft ernaar om zichtbare en materiële dingen te doen binnen onderwijs. Ik zit net daar en er wordt gesproken over scholen die geocupeerd zijn, nieuwe scholen die gebouwd zijn. Mooi. Allemaal mooi. Maar dat is het probleem die we hebben. Ons probleem die we hebben met onderwijs binnenland is één. Vriendjespolitiek. Vrienden en een selectieve groep wil bepalen wat het beleid wordt binnen onderwijs. 2. We hebben de randvoorwaarden van onderwijs Suriname ook niet goed geregeld. De leslokalen en de scholen die gebouwd zijn. Kan ik u zeggen, er zijn geen stoelen, er zijn geen boeken. Waarvoor zit ik in een mooi lokaal of op een mooie school als ik geen boeken heb? De leerlingen die verzekerd zijn over een stoel en een tafel, er geen leerkrachten zijn. Dat is tweedens. Ten derde hebben wij als randvoorwaarde bijvoorbeeld de logistieke zaken richting de scholen toe. Schoolbussen moeten rijden. De bushouders worden niet op tijd betaald. Leerkrachten worden niet op tijd betaald. Waarom focussen wij Suriname nog steeds op de verkeerde zaken binnen ons onderwijssysteem? Hoe vaak gaan de bushouders niet in beraad? Hoe vaak gaan de leerkrachten niet in beraad? Ik heb het onlangs ook gezegd. 51 scholen in het binnenland zijn nog niet geopend. Maar er wordt gefeest onder de regering. Er wordt gefeest onder coalitieleden. We hebben een vergadering gehad, een themavergadering in het parlement. En we krijgen 2 minuten elk om over dit belangrijk issue te praten in het parlement. Ik ga u zeggen, ik heb gesproken en het protest heb meteen mijn tas gepakt en ik ben weggelopen. Omdat ik niet deel ga nemen aan een circusplan. Want dat is wat er gebeurt. Dus de plannen en de projecten die er komen, wij hebben niet de juiste regeerders die daadwerkelijk de randvoorwaarden voor ons onderwijs in Suriname gaan implementeren. Vanuit deze weg wil ik een verzoek doen aan Suriname om te weten welke regeerders ze daar zitten. En de mensen die binnen dit onderwijssysteem zitten en zich schuldig maken aan vriendjespolitiek, die moeten ermee ophouden. Want wie leidt eronder? Onze generatie. De generatie na mij. Die leidt eronder. Het is zielig dat we zitten allemaal Dat wil ik u nog vragen. Er is tumult achter u. Vertel, wat hebt u meegekregen van alle tumult? Nou, ik loop naar buiten natuurlijk. Ja. En ik merk het verschil. En wil ik dus condreptie. U komt ook uit het binnenland? Jawel, ik ben een Sarawakaanse vrouw. Samen kamoeien. Samen kamoeien nog? Ja, dus ik kom en ik denk nee, laten we met mijn mensen gaan praten. En ik luister natuurlijk, er wordt een heel veel gedeeld, dus ik wil het niet zo goed vatten, maar eigenlijk gaat het erom dat zij vinden dat zij gediscrimineerd zijn door andere rassen. Ik weet niet als dat zo is, dat is wat mij verteld is geworden. Maar wat ik wel heb gemerkt is dat niemand eigenlijk een arm om de riem precies, want de jonge dame die eigenlijk toegang wilde is jurist toch?
Ze sturen waarom beletten wij haar om naar binnen te gaan om een bijdrage te sturen. Dus ik vind het wel erg dat ik dit heb moeten meemaken. Het wel erg pijn, omdat ik zeg, we hebben iedereen nodig. En wat ik ook heb gemerkt in dit land, op het moment je kritisch bent, dan worden de deuren gesloten. Ik heb begrepen dat men er gezegd heeft van hier moet je niet komen schreeuwen, niet opkomen voor je rechten, hier ga naar het binnenland, ga daar schreeuwen. Ja, in principe woorden van gelijke strekking is dat gezegd is dat ze dus in het bos moeten gillen. In het bos, als dat zo is, moet ik wel zeggen dat ik dat heel erg vind. Ik betreur dat ten zeerste. Nogmaals, u en ik hebben dat niet meegemaakt. Het is wat wij beiden net te horen gekregen hebben. Maar dit moet onderzocht worden, zeg ik. Ik vind dat er een verlengstuk moet komen. Dit moet onderzocht worden. En ik ga zeker ook navragen zo meteen als het binnen gaat. En als dat zo is, dan moet er een verontschuldiging geëist worden. Nou, mevrouw Lutje, dank u wel. Ik wens u heel veel kracht en succes toe. Er is een vraag van mijn collega, degene die achter de camera staat vandaag. Komt u maar. Kom maar. Mevrouw Lutje, een vraagje. Stel je voor wat er gezegd is, eigenlijk op waarheid berust. Wat zullen er maatregelen getroffen worden? En als we kijken, het geval van het binnenland is niet sinds vandaag. Het is al jaren gaande. En tot 2024 zitten we nu. We hopen dat vandaag er toch wel een oplossing komt. Zo niet zitten we volgend jaar weer met hetzelfde probleem. Denkt u dat wat vandaag gesproken wordt binnen wel eigenlijk een einde zal brengen aan dit probleem in het binnenland qua scholing? Dankjewel. Met betrekking tot die jurist, welke dus in principe aangegeven zou kunnen worden dat zij in het bos moet gaan gillen. Als dat zo is, zal ik zeker wel vragen dat er verontschuldigd wordt en dat ze alsnog de toegang krijgen om naar binnen te gaan. Omdat we nu amper zo'n uurtje bezig zijn, dus je zou nog net kunnen zeggen het begin. Dus ik ga dat zo meteen even vragen en vragen dat ze toch toegang krijgen om naar binnen te gaan. Dan denk ik dat we eruit zijn gekomen, want het heeft gezegd dat we met ruzie en haat en wrok naar huis gaan. Dat is 1. En 2, inderdaad, zoals ik eerst ook wel heb gezegd, ons onderwijsproblematiek is niet nieuw. Dat heb ik ook meegemaakt. De boeken die wij hebben gehad op school, Lien, Wim en noem maar op, hadden allemaal crashes en waren allemaal gescheurd. Toch? Dus de vraag is natuurlijk die u mij gesteld hebt, als er een verandering in komt en dat wij hopen dat na vandaag in principe alles veranderd zal worden, dat is wat wij inderdaad ook hopen, maar ik wil eerlijk zeggen als politicus, meneer de woord te hoop nodig. Omdat het een woord is die elke politicus gebruikt. Wij hopen. Wij moeten nu, wanneer wij plannen maken voor de samenleving, dan moeten we de samenleving, de burgers, toch, die de democratie in hun handen hebben, moeten wij nu wel met zekerheid toespreken. We moeten ze de zekerheid kunnen geven dat problemen opgelost zullen worden. En niet hopen. Dus bij deze, ik hoop dat u tevreden bent met mijn beantwoording. Maar we gaan keihard moeten nokken om te vechten. Dat ons onderwijs daadwerkelijk onderwijs wordt. Anders kunnen we het niet voor een andere benaming geven. In plaats van onderwijs. Want onderwijs betekent alles behalve vernietiging. Dank u wel allemaal en sterkte, heel veel succes. Nou, kijkers en luisteraars, je hoort het, de gemoederen zijn toch wel verhit een beetje. Ik kan het me best wel voorstellen. Het heeft mij ook geraakt, waarschijnlijk heb je dat ook kunnen zien. Want het is niet niks dat je van iemand te horen krijgt dat je moet gaan schreeuwen in het bos. Wat is dat nou anno 2024 in Suriname? Zijn we zo ver uit elkaar gedreven door de politiek? Ik vind het niet kloppen. In ieder geval, Christina en Rappel waren weer voor u speciaal aanwezig bij het onderwijscongres bij Hotel Torarica, de ballroom. Tot straks. Tot daar. Kijkers en luisteraars, hier zijn we dan weer, Rappel en Christina, speciaal voor u. Cultuur TV Internationaal, we staan tegenover mevrouw Monique. Mevrouw Monique, u bent heel emotioneel, u bent boos. En ik kan me best wel voorstellen dat mensen boos kunnen worden, om welke reden dan ook. Maar waarom bent u zo boos? Of bent ik ben verhit, nee, ik kan niet teleurgesteld zijn. Ik ben verhit geraakt doordat een zuster van mij ook wat wil opmerken tijdens het congres.
En dan komt iemand, een medewerker, er zeggen dat ze in het bos moet gaan schreeuwen. Daar zitten al onze mensen daar. Dan komt die mevrouw Leo, laat mensen zeggen dat ze niet zo moet schreeuwen, dat ze in het bos moet gaan schreeuwen. Dan zijn er mensen daar omliggend die zitten en zeggen van ze heeft dat niet gezegd. Wat zou ze gezegd hebben dan als ze dat niet heeft gezegd, dat ze in het bos moet gaan schreeuwen. Ja. Ja. En dan moet ik rustig zitten. Daarom zijn ze niet in het bos geweest om te vergaderen over ons onderwijs. Ons bos is niet goed om bepaalde dingen te bespreken, maar ons bos is wel goed om beroofd te worden. Ons bos is wel goed om te beroven, houtblokken, goud, of alles wat we in onze bossen hebben, dat is wel goed, maar wij zijn niet goed om hier in de stad te wonen. Waar moeten we anders gaan? U heeft iets moois gezegd over Gramangazon. Ik heb één ding gezegd, als Gramangazon er nog was en als onze Gramanbono niet zo onwel was dit ding niet georganiseerd. Omdat Gramangazon biotegi de taki, ik want taki over misani. Dat zei de meki mi mukwa foto. Mis don jai wat yo foko tegi mi sameki dem chief mi no mangaskoro. Dat dem wotek boto, dat kan de no bos penso voor monis refif gwa adrita biki. Of asido hopo of pe. Maar plak hier in de stad, voet afstand, look what up. Kijk waarom moeten lopen naar ballroom aan Torarica voor 800.000 SRD. Konden ze dat geld niet besteden aan een crew toe in het binnenland? Met de mensen zelf? Dat je ook tegen mijn collega dat ik moest gaan schreeuwen in het bos. Ik heb gezegd, ik ga niet tussen die mensen. Ik ga niet tussen die hypocrieten. De biggest maar die me carry kwang aan mij, mi no chade go broko in a ballroom taki. Mi no chade ye go broko. Pede pot mi knap ja etaki na lanti. Mek de jere tak uno de instanga. Ze gaan nu pas denken hoe ze aan een oplossing kunnen komen om de scholen in het binnenland weer functioneel te maken. Brada, kan je voorstellen? Moeilijk, kan ik me moeilijk. Kan je voorstellen? Moeilijk. Al de mensen met kunde en kennis hebben ze thuis gezet. Al die mensen met kennis en kunde zitten thuis. 4,5 jaar kost de man ooit op studeren van binnenland scoren moest draaien. Ja. Hoe is dat mogelijk? Ja. En dan kom je ons zeggen dat we in het bos moeten gaan schreeuwen. We bemi knapuja. Na mi afi kan grandpa afo tatanga afo mama. Aden krinja. Bemi knapa Torarica ja. Na de biggest mas mi adem meki ja tron presidente no. Dan mek de kote jo adjo krinja ne Hindustani kom. Jo krinja blakama Afrikaan blakama jo krinja trompresi nee de Hindustani konja. Ze moeten ons respecteren en als dat niet kan misataki bataki foto sunguto. Brada vroeg of laat anade jadro wiri padonya ipori wo chef foto no sungu. En roof die de roof in a bosi we take the money for nu maar de no man try us korogu. De no man pot dat try you in a binnenland. Maar money voor we konomo a foto de to dienstreizen. De man des moet doen aan dienstreis na om $100,000. Maar er is geen geld om bootsmannen en de leerkrachten te accommoderen in het binnenland. Wel eens na mijn biggest maar true dat de chari aan een ketting kapotija. Krim Torarica aan alle de omgeving ja des maar jij vergader voor binnenland. En na de ja de week kan jij poli was je sa naturo. Was je sa naturo dan aan ding. Dank u wel. Grand